Goedendag, welkom bij Unboxing Safe, een serie over de implementation roadmap van Safe. En voor die mensen die de eerste module ook bekeken hebben, welkom terug. Leuk dat jullie er weer zijn. Vandaag praten wij over value streams, waardestromen in goed Nederlands. De volgende stap in de implementation roadmap. En daar willen we jullie graag weer verder in meenemen. Moeten we wel klikken. Oh ja, dat is wel Knippen we eruit. Klik. Onze agenda van vandaag. Waarom zijn value streams zo belangrijk? Waarom kun je daarmee eigenlijk continu flow creëren in je organisatie? En hoe kun je nou, als je weet dat je met Safe aan de slag wil en je wil met waardestromen gaan werken, hoe kun je dan bepalen wat zijn voor ons nou de goede waardestromen? En welke agile release trains horen daarbij? En we gaan zo nog even uitleggen wat dat zijn. En dan, zoals jullie van ons gewend zijn inmiddels, definieer de vervolgstappen. Wat gaan we nou doen als we dit geïdentificeerd hebben? Wat gaan we daar daadwerkelijk mee bereiken en hoe gaan we met z'n allen onze doelen bereiken? Dus, mooie agenda toch? Ik vind het klasse. Goed. Nou, als je naar de implementation roadmap kijkt, die hebben we eerder gezien, zitten we dus nu op deze plek. We hebben bij de eerste module hebben we dit stuk besproken. Het gaat over de tipping point. Ja. Gekeken waarom training daar zo belangrijk is. Waarom het zo belangrijk is dat je een guiding coalition creëert. En eigenlijk vooral vertelt dat het zo mooi is dat je binnen deze implementation roadmap echt op een bepaalde plek in de organisatie begint waarvan je weet, het is even investeren, maar op de lange termijn ga je er heel veel aan hebben. Ja, dus dan is het eigenlijk om even nog een toevoeging daarbij te hebben. Hier was het inderdaad gebandeerd, we hebben op een gegeven moment een tipping point bereikt. En dan hebben we op een gegeven moment gehad van leading safe om mensen toch te mobiliseren om te kijken waar gaan we naartoe. En daarom is het ook zo belangrijk, je zal ook zo meteen zien in het verhaal wat Eddie zo meteen gaat vertellen. Value streams of waardestromen hebben een enorme impact aanzienlijk op het systeem. Als systeem als organisatie, want dat gaat echt, snijdt over doorheen. Daarom is het zo belangrijk dat hiervoor zitten, train executives, managers en leaders, dat ze betrokken zijn, dat ze ook beseffen wat het is en waarom het zo belangrijk is. Ja. Dat is even daarom dat die volgordelijkheid erin zit. Dus, precies. Ja, want het is niet heel eenvoudig om die waardestromen te bepalen, dus dan is het wel prettig dat je een club mensen hebt die daar ook echt keihard mee aan de slag willen. Zeker. Ja. Dus, ja. Goed. Nou, waarom zijn die waardestromen nou zo belangrijk voor continue flow? Ja, sowieso is het organiseren rondom waarden is een van de 10 belangrijke waarden van Safe. Maar volgens mij wisten we dit al heel lang. Ook binnen Lean zag je dit al heel duidelijk naar voren komen. Kijk hoe je waarde creëert, hoe je flow creëert. We hebben het daar altijd over waste, minder hand-offs, minder van die overdrachtsmomenten. Ja, dan ga je sneller waarde leveren. Als je er een paar stappen tussenuit kan halen, ga je sneller iets bij je klant leveren. En dat wil je natuurlijk. En als je creëert rondom waarde, is het ook veel makkelijker om je kwaliteit in te bouwen. Al vanaf het laagste punt. Want zeker als je aan het opschalen bent, is het natuurlijk super belangrijk dat je op het allerlaagste punt, laten we zeggen het teamniveau, of misschien nog wel de individuen in je team, dat die allemaal zich ervan bewust zijn dat die kwaliteit heel belangrijk is. En dat je daardoor vanaf dat moment meteen al met de juiste dingen bezig bent. En als je dan gaat opschalen, dan weet je dat dat een stuk eenvoudiger is. Heel belangrijk ook de afstemming tussen business en softwareontwikkeling. En we maken er altijd grap over, die brug bij de business en de IT, die enorme kloof die we moeten overspringen. Maar je ziet gewoon dat als je rondom waarde gaat denken in je organisatie, dan kun je ook niet anders dan je business en je softwareontwikkeling, of misschien nog wel breder je IT, laten samenwerken. Je kunt niet een stukje waarde creëren binnen de business en dan een stukje waarde binnen de IT. Als je echt je klanten wil helpen, je wil echt de waardestromen gaan creëren, dan weet je gewoon dat je die clubs moet laten samenwerken. Dat is ongelooflijk belangrijk. En daarmee, en dat is die laatste die daar staat, optimaliseer je eigenlijk gewoon het hele systeem. Systems thinking, alle radartjes die je hebt in je organisatie op elkaar afstemmen, zorgen dat je ze allemaal optimaliseert, zodat je één grote, mooie organisatie krijgt waar gewoon alles in klopt. Ik ben altijd favoriet van de laatste, dat optimaliseren van het systeem als geheel, precies wat Eddie ook zegt. Safe kenmerkt of erkent, noem het wat, 10 Safe-principes, inrichtingsprincipes bijna. En één ervan, de tweede weliswaar, is apply system thinking. Dus het toepassen van systeemdenken. Het systeemdenken is wat mij betreft, maar ook als ik zo vrij mag zijn vanuit Eddie, is eigenlijk een cornerstone van change management. Waar we geneigd zijn naar suboptimalisaties, en dat bedoelde ik eigenlijk ook al een beetje bij de webinar 1. Dat mensen of organisaties al snel kijken, we gaan IT optimaliseren. Of we gaan een afdeling binnen IT, zoals softwareontwikkeling gaan we dan optimaliseren.
En dan, je hebt op natuurlijk ook die DevOps-beweging, hè, dus dat je de IT operations, zeg maar, laat je achterwege. Dan zag je eigenlijk dat er totaal 0 winst te behalen viel. Daarom zeg je van, als we naar die keten verbeteren, dus softwareontwikkeling, tot stand komen van functionaliteit en de beheersbaarheid van functionaliteit, combineren tot 1 waardecreatie, ja, dan heb je natuurlijk veel meer winst. Ja. En dan is het ook veel makkelijker om bepaalde dingen en logischer om te realiseren. Dus systemisch denken is echt, wat mij betreft, het paradepaardje wat dat betreft van change management. Zeker, Dan, een hele belangrijke. ja. En dan zie je ook dat je dit soort resultaten kunt behalen. En dat is wat we volgens mij met z'n allen willen. Hè? Hogere klanttevredenheid, sneller leveren, hogere kwaliteit. Tenminste, even goed oppassen hè, als dit de doelen zijn die je als organisatie hebt. En dan ken ik wel een paar organisaties die dit als doel hebben. Dus ik denk dat dat meestal wel goed zit. Ja. Ja. Nou, hier zie je dan een schematisch plaatje van wat is zo'n waardestroom, wat is zo'n value stream. Even voor de mensen die deze theorie nog nooit gezien hebben. Heel simpel, heel kort. Er is een trigger, er is een wens, er is een probleem, er is iets aan de hand bij een klant, bij een stakeholder. En in een aantal stappen, met een bepaalde lead time, als al die stappen klaar zijn, hebben we een bepaalde lead time bereikt, gaan wij waarde creëren. En dat doen we, er staat zo'n dollartekentje, dat doen we vaak toch ook wel om er geld mee te verdienen. Nou ja, dat is het ook. En heel even gesimplificeerd, hè, zoals we dat wel eens toeleggen. Stel, iedereen kent de webwinkel bol.com. Tenminste, mag ik hopen dat inmiddels dat... als dat toch nog iemand niet weet in dit publiek, dan kunt u toch afvragen wat er gebeurt. Maar goed, stel daar is een trigger. Je wil iets bestellen. Je hebt altijd al, je wasmachine gaat kapot en je wil een nieuwe wasmachine. Zo handig dat next day delivery, nou heel goed. Ja. Dan ben jij de trigger. Op dat moment start jij een waardestroom vanuit bol.com. Want jij bestelt een wasmachine, je betaalt en vervolgens gaat het naar stap 1. Er wordt een pakbon gemaakt uit het magazijn. Er wordt door een magazijnmedewerker opgepakt, op een pallet neergezet. Er wordt klaargezet voor PostNL. PostNL pakt hem op, PostNL brengt hem bij jou uiteindelijk bij de voordeur. Jij betaalt en de wasmachine is geleverd. Ja. Dus we erkennen eigenlijk altijd die dollarteken. Ik zeg ook altijd meestal 2 soorten waarden. 1, businesswaarde, want het is heel belangrijk dat je betaald krijgt voor de dienst die je levert. Dat is toch wel handig vanuit het bedrijfsoogpunt. Ja. En de mate van waarde, de businesswaarde die je genereert, hoe klanttevredener, hoe tevredener jouw klant is, dat is hem. Ja. Hoe relatief dit getal natuurlijk ook kan zijn. Hoe meer waarde dat het kan leveren, dus omzet, geld dat het op kan leveren, dan of minder. En de tweede is user value. Dus eigenlijk customer value zou je binnen kunnen zeggen. Want ja, als ik die wasmachine krijg, ik heb betaald, dan is het wel handig dat hij doet. Ja. Niet dat hij ergens de PostNL van een vrachtwagen dondert, ze tillen hem erop. En dat ligt er ook aan. Dus waardestroom vanuit bol.com bijvoorbeeld, is dus PostNL zit daar bijvoorbeeld al in. Ja. Dat maakt het over complexer, maar wel even misschien tot de verbeelding sprekend. Nou goed, en we hadden het net over die flow en over die stappen. Hier ook kun je naar die stappen gaan kijken. Ja. Misschien ga je als bol.com op een bepaald moment wel zeggen, weet je, dat brengen, dat vinden we best onhandig. U kunt hem ook komen halen. En dan gaat er zo'n stap tussenuit. En dan gaan we kijken of dat meer waarde levert, minder waarde levert. Hè. Dus, zo kom je van zo'n trigger. Hè. Er gebeurt iets, er is ergens een actie, er is ergens een wens, er is een probleem. Kom je tot het leveren van waarde, al dan niet monetair. Hè. Nou, als je naar SAFe kijkt, zie je dat als het gaat om waardestromen, om value streams, dat zij je daar 2 in onderscheiden. Operationele value streams. Nou, als je naar dat plaatje kijkt, en het is een ander plaatje als het voorbeeld dat je net gaf, maar het is wel vergelijkbaar. Je ziet een aantal stappen van iemand die in een ziekenhuis terechtkomt en door welke facetten van zo'n ziekenhuisopname kom je dan, waar krijg je allemaal mee te maken. Die zie je dan wel voorbij komen. Dan zie je ook dat dat waarde levert voor het ziekenhuis. En als het goed is voelt de patiënt zich aan het eind ook een stuk beter. Wat je hier ook ziet binnen SAFe, dat zijn de ontwikkelwaardestromen, de development value streams. En je ziet daar eigenlijk de stappen die we vaak zien bij softwareontwikkeling, bij het ontwikkelen van een product. En die ontwikkel value streams, die ondersteunen als het ware de operationele value streams. Dus die zijn misschien wel belangrijker, maar zeker zo belangrijk als je operationele value streams. Ja, nou, eigenlijk dus plat gezegd, operationele value streams. Dus je zegt van eigenlijk, dat zijn je waardestromen die je klant herkent. Ja. Want dan gaat je, in dit geval een patiënt gaat daar doorheen. Die herkent dat er wat gebeurt in die zin. Mm-hmm. En die geld opleveren. Dus waar maak je eigenlijk geld mee? Dat is eigenlijk een beetje typeert operational value streams. Of de operationele waardestromen, vrij vertaald. Zeker. En er staan daaronder een aantal, precies die systemen, terugkomend naar bol.com. Website bol.com. Het draait op een server, er zitten allemaal plugins aan bij een magazijn, bij wijze van spreken. Dat draait op een systeem.
Een bepaald CRM-systeem, een webserver, weet ik het allemaal. Dat zijn allemaal blokken, die gele blokken die eronder zitten. Maar die moeten ook worden bijgehouden. Ja. Want als ik natuurlijk nieuwe producten wil, of ik wil ze net een betere beleving aanbieden, is het wel belangrijk dat die systemen up-to-date blijven. Nou, die ontwikkelwaardestromen, dus in dat voorbeeld gezien, die zorgen dus voor dat die website altijd up-to-date is, dat die webserver altijd draait, dat de technische onderdelen altijd op elkaar afgestemd zijn, om die waarde, om ervoor te zorgen dat jij bijvoorbeeld die wasmachine bestelt, dat het lukt en dat je hem ook krijgt de volgende dag. Ja. En dat is eigenlijk die differentiatie daarin. Ja. Ja, en ook hier weer in ons voorbeeld, als je wil kijken, kunnen hier nou stappen tussenuit om die stroom sneller te maken, om die waarde sneller bij de klant te hebben. Kijk je dus vanuit je ontwikkelwaardestromen, hoe kunnen we die systemen die dat ondersteunen nou zo optimaliseren en eventueel allerlei innovatieve oplossingen toepassen, dat er misschien wel stappen tussenuit kunnen, waardoor het allemaal sneller gaat. Ja. Nou, nog wat voorbeelden van operationele value streams. Nou, die bovenste komt jullie heel bekend voor. Ja, maar ook bijvoorbeeld het verkrijgen van een lening bij een bank. Ja, dan zie je hele duidelijke een waardestroom die gaat over het lenen. Kijk, wat interessant is bijvoorbeeld bij zo'n bank, is een bank kan ook hele andere keuzes maken als het gaat om waardestromen. Ja, er zijn ook banken die zien hun waardestromen niet als het verkrijgen van een lening of van een hypotheek of het sparen, maar die kijken veel meer naar klantgroepen. Wat je nu ook ziet gebeuren is klantreizen. Customer journeys komen steeds vaker voorbij. Ook daarvan kun je zeggen, nou, als je die stappen netjes op een rijtje zet, kun je op zo'n manier een waardestroom creëren. Het is ook niet altijd zo dat het ene type waardestroom altijd bij alle soortgelijke organisaties past. Dus het is niet zo dat als de ene bank kiest voor een waardestroomindeling die daar goed werkt, dat de andere bank dat ook moet doen. Dat zijn allemaal keuzes die je elke keer weer opnieuw moet maken. Dus ook binnen het SAFe-model zie je dat er een aantal dingen zijn ingebouwd om goed te kunnen nadenken over die verschillende waardestromen. Met als doel, en dat is heel belangrijk, hoe kunnen we onze klant nou zo goed mogelijk bedienen. Dat is waar het om gaat, het leveren van die waarde. Nou, dat kan dan, dus je kan een productsnij inpakken of dienst. Dat je zegt van we organiseren omtrent producten, we organiseren omtrent diensten. Dat zijn allemaal views die je kan toepassen. En waar we zo meteen, dit is dit is redelijk tot de verbeelding sprekend. Misschien voor een aantal, zeg van lening bij een bank, hypothecaire lening hebben we het over. En de opname in het ziekenhuis aan de bovenste kant van het plaatje. Het belangrijkste nog en de grootste uitdaging in de praktijk zit hem nogal eens meestal in de abstractieniveau. Ja. Want waar zit je nou precies? Welk niveau ga je, want je kan hier nog een niveau boven hangen. Ja. Binnenkomst, behandeling, ontslag, betaling. Maar je kan natuurlijk ook nog de eentje eronder zitten. Ja, een slag dieper. Een slag dieper. Dat is eigenlijk een beetje, maar goed, dat zo meteen ook wel meer. Maar dat zijn allemaal views, zeg maar, die je daarbij daar moet je mee oefenen. Precies. Maar nogmaals, uitgangspunt is, dat doe je alleen als dat zin heeft. Als je daarmee je waardestroom zodanig optimaliseert dat je nog meer en nog sneller waarde kunt leveren. Ja. Goed. Zal ik het stokje even aan jou geven? Lijkt me goed. Dan praat ik nog wel gezellig met je mee. Ja, heel goed. Ik blijf wel gezellig verstaan. Doe ik ook. Het is zo koud buiten. Identificeer value streams en agile release trains. Een onderdeel, even onderscheidend erin. Net hebben we een introductie gehad over value streams. Even het concept waardestroom. Met hopelijk een voorbeeld bij een bol.com dat een beetje tot de verbeelding spreekt voor een ieder. En hebben we het nog over het fenomeen, een concept, dat is agile release trains. Nou, velen van jullie zullen daar inmiddels wel bekend mee zijn. Maar de value streams, moet je eigenlijk een simpel ezelsbruggetje daarin. De value streams zijn er altijd binnen je organisatie. Die zijn vast eigenlijk voor meerdere jaren. Die passen zich eigenlijk langzaam aan, want dat zijn eigenlijk de waardestromen waar je geld mee verdient als organisatie. En de tweede is, de agile release train, dan moet je eigenlijk zien, die creëert die waarde. Dus eigenlijk een beetje, de value stream is er, dat is eigenlijk het construct. En de agile release train, je creëert eigenlijk die waarde. Dus dat is eigenlijk een differentiatie daarin. Nou, als we kijken, als Eddie Heerke een value stream workshop doen, of bij een klant zelf, of een combinatie om te inspireren waar kan het naartoe gaan als organisatie, dan pakken wij dat altijd vast op deze 5 stappen. Ja. Voor zover het inderdaad altijd lukt. Soms is het al in company of bij een klant specifiek dat we iets aanpassen met de organisatorische context, maar om het iets simpeler te houden voor jullie, voor de sake of de uitleg, hebben we het over deze 5 stappen. Dus dat is eigenlijk simpelweg gezegd, we starten altijd bij het identificeren van
de value stream, de operationele waardestroom. Waar verdien ik mijn geld mee? Ja. Of in ieder geval, hoe bedien ik mijn klant? Hoe gaat een klant doorheen? Gewoon de vraag aan een klant stellen van, Ja. wat doen jullie nou eigenlijk voor Ja. je klant? Daarom is het ook interessant, hè, bijvoorbeeld een marketing afdeling met persona's en een stukje design thinking met customer journey maps en dat soort dingen. Dat zijn eigenlijk handige middelen al die er zijn om tot operationele waardestromen te komen. En het een is ook niet het ander. Ik zeg meestal, eigenlijk is het een integratie van beide. Dus het ene waardestroom kan je richten, wat zijn nou de basale operationele stappen die wij uitvoeren als organisatie om waarde toe te voegen. Maar misschien wil je ook wel integreren, wat is hoe gaat de klant daar eigenlijk doorheen? Dus de journey vanuit een klantperspectief. Die wil je misschien wel integreren om juist tot dat inzicht te komen. Nou, dan is eigenlijk stap 2 dat we gaan kijken naar dus die bol.com, dat afleveren of dat bestellen van een wasmachine, bij wijze van spreken, of een ander product, maakt niet uit. Maar even om het simpel te houden. Dan gaan we daar dan dus kijken, ja, maar welke systemen hebben we nou? Een CRM-systeem, een website, een database, zit er misschien nog ergens bij vanuit infra. We hebben een bestelportaal, een API met PostNL, pakbonprinter, facturatiesysteem, noem het op. Maar dat zijn eigenlijk de gele blokken die je gebruikt als organisatie om die waarde te kunnen toevoegen, te creëren. Dan kan je vervolgens eens kijken, oké, maar welke mensen onderhouden dan die systemen? Dat is eigenlijk stap 3. Welke individuen, en dat is niet op teamniveau, en kijk ook alsjeblieft niet, dat is een anti-pattern eigenlijk, naar de huidige praktijk. Dus denk van, die afdeling die doet dit, die Scrum teams doen dit. Want de truc is namelijk met deze workshop om juist out of the box te denken. We gaan dus loslaten van de huidige praktijk, want dat is ingericht volgens bepaalde principes. Maar we gaan juist kijken naar, wat is dan die waardestroom? Dus we gaan op individuele niveau kijken welke individuen ontwikkelen, dus zitten met de handen aan dat systeem. En zo'n voorbeeld zegt van ja, maar we hebben soms wel eens een CRM-systeem, daar werken 100 mensen aan. En dat is de volgende vraag, zeg maar, als coach, zo gaat dat dan, is dat je zegt, nou interessant, maar welke mensen van die groep, van die 100, doen daadwerkelijk de ontwikkeling en beheer, et cetera, van die systemen? Ja, dat zijn er maar 20. Prima, dan schrijven we dus 20 op en niet 100, want daar gaat het dus niet om. Nou, dan hebben we dus stap 4, gaan we kijken, kunnen we het clusteren, dat er logische blokken ontstaan om een soort autonome cells te gaan creëren, die dus waarde kunnen toevoegen. En als laatste stap het creëren van die release trains, want dat is het middel om die waarde daarin te gaan toevoegen. Ben ik zo een beetje volledig? Ja, helemaal. Wat jij zegt? Wat ik heel interessant vind van deze stappen is, wat je hier dus kan overkomen als organisatie, is dat je erachter komt dat je huidige teamindeling helemaal niet handig is als je gaat kijken van wat zijn nou onze echte operationele waardestromen. Ja. En dat betekent nogal wat, want dat betekent dat er best wel veel moet gaan gebeuren. Ja. En dat betekent dus ook dat het ook om die reden zo verstandig is om zo'n implementation roadmap te gebruiken. En eerst te gaan kijken, wat doen we nou echt? Welke mensen voeren dat uit? In plaats van eerst allerlei teams neer te zetten. Ja. En dan vanuit die bestaande teams te gaan kijken, hey, die kunnen we wel eens wat waarde gaan laten regelen voor onze klant. Ja. Ja, en ik heb wel eens een business owner in een dergelijke sessie gehad. En dan was het eigenlijk zo dat de pitch, dat was niet zozeer van, het idee is dat je na zo'n workshop het absolute antwoord krijgt van, nou jongens, dit wordt hem. Het blauwdruk, helemaal klaar, uitvoeren. Voor de komende 100 jaar. Ja. Ja. Maar dat het eigenlijk zo is, je neemt eigenlijk mensen mee door deze stappen, conceptueel mee, om te benaderen, los te laten van de huidige structuren en te kijken hoe zou de organisatie kunnen gaan werken. Die optimaal aansluit bij de waarden die wij willen leveren en welke klanten wij willen gaan bedienen. En op welke manier. En dat maakt het uitdagend, want dat is lastig. Hè. Het is natuurlijk niet heel makkelijk om zomaar de huidige structuur los te laten, maar dat is wel de opdracht die op dat moment is. Dus het geeft wel aan hoe vaak je zo'n value stream workshop moet gaan doen. Goed, nu we een beeld hebben bij de 5 stappen, wat waardestromen precies zijn, hoe ze zou kunnen identificeren. Even inzoomend op stap nummer 5. Ja, het vormen van de release trains. En wat ik eigenlijk al zei eerder is dat je dus verschillende soorten value streams kan hebben, in grote en kleine. Nou, zoals hier zie je eigenlijk 3 voorbeelden. Je ziet hier productgeoriënteerd. Dat zijn relatief, en de dikte van de lijn geeft eigenlijk aan hoe groot zo'n waardestroom is. Dus dit zijn relatief 2 kleine. Dit is een wat, zou je zeggen, een reguliere en dit is een extreem grote. Nou, het is zo dat eigenlijk een release train gebruik je dus, je hebt een waardestroom en een release train gebruik je eigenlijk om die waarde te gaan creëren. We kennen allemaal het fenomeen PI planning. En
En probeer je eigenlijk door middel van een cadans te organiseren, in te richten in de organisatie om consequent op kwartaalbasis, even grofweg, te herprioriteren, te herijken, in te gaan plannen en dan die waarde te gaan leveren. Zodat we kortcyclisch op grote organisaties die agility kunnen toepassen. Nou, er zit een limiet aan een release train, zeg maar. Hetzelfde als wat we kennen allemaal, hè, Eddie, en help me even. Een team, hè? Een scrum team is even minimaal, maximaal groot? 3 tot 9? 3 tot 9. Oh ja, dat is zonder de Scrum Master en de Product Owner. Precies, helemaal goed. Okay. Dat principe, dat is eigenlijk een basisprincipe zoals we dat kennen bij Scrum. Eigenlijk werkt dat principe precies hetzelfde als bij een release train. Een release train is eigenlijk zo, dat is natuurlijk een veelvoud van teams die erin zitten, maar dat heeft ook een minimum en een maximum. Minimaal 5 teams, maximaal 12 teams. Of als we op individuele basis pakken, minimaal 50 mensen en maximaal 125, 30 individuen die in zo'n trein zitten. Zit je daar iets boven, iets onder, weet je al, dat maakt niet zoveel uit, maar even een benadering. Nou, dat geeft dus aan, op het moment dat jij dus zegt van, we hebben op een gegeven moment bij een eerdere stap hebben we gehad, hoeveel individuele mensen werken nou aan systemen? Nou, als jij dus uitkomt van, ja, we hebben eigenlijk totaal gezien aan deze waardestroom 300 man nodig, 400 man, dan zit je dus in deze regionen. Ja, dan heb je meerdere treinen nodig. Meerdere treinen nodig, want ja, 300 man past niet in één trein. Zie ik op een ander schalingsniveau ook trouwens. Maar goed, even dat terzijde. Als je het precies klopt, we hebben ongeveer 150 man, zeg van nou, dan kan je het een beetje slim indelen. Zit je op één release train die kan continu waarde toevoegen voor een value stream. En als het kleiner is, zeg van ja, we hebben eigenlijk 125 man die meerdere producten kunnen ondersteunen. Nou, dan heb je dus de bovenste plaat. Dan heb je daar eigenlijk één release train genoeg. Idealiter, voor zover een idealiter valt, heb je zoiets als dit. Probeer je misschien op te richten, lukt niet altijd. Heb je volledige focus en volledige autonomie. Bij product 1 is het altijd wik en wegen tussen, dat wil niet zeggen dat dat moeilijk is, maar dat kan een probleem veroorzaken. En deze introduceert een nieuwe coördinerende laag binnen SAFe. Wil niet zeggen als jouw organisatie groot genoeg is, duizenden mensen zeg maar, 10.000 mensen misschien wel, kan dit. Want dan voeg je dat toe. Maar het is overhead. Ik wil niet zeggen dat overhead slecht is, maar alles wat je niet hoeft te schalen in breedte of omhoog of onder breedte, dat maakt niet uit. Introduceer je nuances, grijze gebieden en onduidelijkheden op de verschillende lagen. Want iedereen moet weer extra afstemmen met een bepaalde rol. Dus dat is misschien minder wenselijk, maar soms niet geheel onmogelijk. Dus dat is niet zo dat het slecht is, maar gewoon even de pros en cons, zeg maar. Nou, toch, Eddie? Zeker, helemaal eens. Nou, als we gekeken hebben naar de verschillende scenario's eigenlijk wat betreft value streams en release trains, agile release trains, ART's, dan is het natuurlijk ook interessant om te kijken van, ja, waar begin je dan precies? Want je moet je voorstellen, zo'n value stream workshop heb je dan gehad. Misschien een aantal in een reeks. En dan ben je op een gegeven moment tot een bepaalde inzicht gekomen van, nou, dit zou nog wel eens in onze dat patiëntafhandeling of hypothecaire lening, dat zou wel eens onze value stream kunnen zijn. Of in ieder geval degene waar we mee starten. Dan kan het altijd zinvol zijn om je af te vragen, en dan is de middelste, dat is de perfect value stream, zeg maar, mee te beginnen. Waar beginnen? En dit zijn eigenlijk een aantal assen waar je het op kan meten. Dus leiderschapondersteuning, hoeveel zijn het management die daarin zit, die mensen equipeert of beheert, ondersteunen die dat initiatief? Precies, is wel handig, hè? Ja, zit er een bepaalde, zitten de afhankelijkheden, de samenwerking tussen teams, is dat relatief makkelijk? Is dat te doen, zeg maar, in die zin? Dan kan je zeggen, oké. Clear product or solution, is het zo dat men focus heeft op een bepaalde dienst of product? Is dat vrij helder? Nou, dan kan je zeggen. En significant program challenge or opportunity. Dat wil zeggen van, zit er een bepaalde logica in, of een bepaalde uitdagingen in hoe moeilijk het eigenlijk is en de impact daarvan. Is dat groot of laag? Ja, want je wil natuurlijk ook kunnen bewijzen dat het een goed idee is geweest om hiermee te starten. Dus als het te makkelijk is, ja, dan ga je ook niet echt verandering zien of resultaten. Als er een mooie uitdaging in zit en je gaat die uitdaging daadwerkelijk ook behalen, en je gaat ineens zien dat je doelen wel gaat bereiken, ja, dan wil je natuurlijk wel ook zo'n waardestroom gekozen hebben. Ja. En dat leert natuurlijk weer terug naar hetgene dat we zeiden van start small. En start met een bepaald resultaat. En je kunt je voorstellen, misschien is dit niet de eerste waardestroom, de meest briljante waardestroom die je kan verzinnen. De meest cutting edge, de meest innovatieve, die jou verder drijft in je concurrentie dan ooit. Alleen, dan moet je afvragen, is dat jouw eerste doelstelling?
als organisatie om je veranderingen te doen? Om de meest cruciale values om eerst te pakken? Of zeg je van nou, laten we eerst een minder cruciale doen en daar kijken of het überhaupt succesvol is? Ja, je weet dat je toch ook wat moet experimenteren hiermee. Dus je moet er ook niet één kiezen waarmee je de krant gaat halen als het fout gaat. Dus. Misschien niet. Nee. Dus dat is afwegend daarin. Ja. Nou, volgens mij kennen we ook een aantal anti-patterns, Eddy? Ja, grappig hè? Wij lopen dan bij organisaties rond en dan gaan we iets met SAFe doen en dan kom je altijd een aantal dingen tegen waarvan we denken van nou, had dat nou niet gedaan? Ja. Was dat nou achteraf wel zo handig? Ja. En degene die als eerste wordt genoemd, dat is de meest beruchte. En op zich hoeft het geen probleem te zijn, maar het gebeurt wel heel vaak dat er wordt gekeken, nou, we hebben een organisatie, we gaan SAFe doen. Oh, SAFe werkt met waardestromen en met treinen. Weet je wat we doen? We hebben al een paar afdelingen. Wij vertalen gewoon 1 op 1 onze bestaande organisatiestructuur naar SAFe. En onze projectmanagers die noemen we dan release train engineer. En dus zo gaan we dan een beetje naar kijken en dan zeggen we nou, we zijn nu hartstikke agile. En op zich is dat geen drama, als dat maar niet je eindpunt is. Als je op het moment dat je dat doet, maar snapt dat dat je startpunt is. En dat je daarvan uit gaat kijken in de toekomst, misschien wel samen met ons. Wat zijn nou onze echte waardestromen? En hoe kunnen we onze organisatie dan dus toch veel meer, zoals wij eerder hebben gezegd, richting het creëren van die waarden gaan inrichten. En meestal, ik ken maar weinig organisaties waar die bestaande divisiestructuur eigenlijk al 1 op 1 klopt met SAFe. En er zal best ooit heel goed over nagedacht zijn, maar dat was niet met SAFe in gedachten. Nee. Ja, of in ieder geval zeg maar waardegeoriënteerd. Ja, heel waardegeoriënteerd. Dat het een stuk is en het inderdaad wat Eddy zegt. Hè. Ja. Ga niet op, dat is eigenlijk het stuk, probeer, we zijn, dus dat maak ik ook vaak mee, Eddy ook, collega's van ons ook. Ik wil niet zeggen dat wij de enige zijn die hier verstand van hebben, laat dat duidelijk zijn. Alleen vaak is het zo dat organisatie, het is natuurlijk al lastig zat om je, wat ik al eerder zei, over de huidige structuur, hiërarchie, indeling los te laten, los te weken. Want dat geeft ook een bepaalde vorm van zekerheid. Hè, hoe het werkt. Hè. Misschien niet perfect, maar het werkt. We hebben er relatief alles onder controle. Ja. Het kost misschien wat paar centen meer, maar goed. Dus het is soms ook lastig als je dat burning platform hebt, maar ook echt los te weken van hetgeen wat we kennen. En de organisatie in te steken. Met het allerbelangrijkste doel eigenlijk erbij is een transitie. Misschien dat je nu je eerste transitie in je levensjaren van de organisatie doet. Zeg van nu komt het echt een keer, we zijn te lang stilgestaan. Maar in basis is het zo. Als je dus 1 keer mee begint, en misschien is het nu value streams en over 30 jaar bij spreken een andere principe, maakt niet uit. Maar op het moment dat je natuurlijk met een bepaalde continu verbeteren mindset die erin zit, dus je begint ergens, je gaat dat langzaam opschalen en je gaat dat vervolgens verbeteren, dan val je dus ook niet steeds eigenlijk terug in een soort van vastigheid waarin je grote change-programma's hoeft te doen. Dat is natuurlijk eigenlijk een beetje het credo, hè, wat je ook zegt. Zeker. Je begint gewoon een keer. Ja. En als je dan begint, en dat is de tweede die daar staat, zorg dan wel dat als je zo'n workshop gaat organiseren, want het is heel mooi om een workshop te organiseren met de juiste mensen, om te gaan nadenken over waar zitten onze operationele waardestromen nou, wat zijn die systemen daaronder, welke ontwikkelwaardestromen horen daarbij, dat je ook wel de mensen uitnodigt en dan ook alle mensen die daar iets van weten. Dus wij zien in de Implementation Roadmap dat we vooral op directieniveau beginnen met dit soort sessies, maar die hebben een aardig idee over de richting en over wat de organisatie doet, maar nodig er ook wat mensen bij uit van de werkvloer, die heel goed snappen hoe klanten bediend worden, hoe klanten ook over dit soort dingen nadenken. Misschien betrek je je klanten er wel bij, misschien vraag je ook wel aan je klanten, zouden we nou als onze organisatie op een iets andere manier opzetten, beter waarde kunnen leveren. Dus zorg ervoor dat je die hele club bij elkaar haalt. Maar, en dat is de derde die daar staat, zie het ook niet als een blauwdruk van de organisatie voor de komende 100 jaar. Het is niet automatisch zo dat wat je daar hebt bedacht, dat de ideale situatie is. Sterker nog, ik ken maar heel weinig organisaties, en ik weet hoe jij erover denkt, die in 1 keer na een value stream workshop perfect alle juiste keuzes hebben gemaakt. Het komt regelmatig voor dat ze er nog wel 2 keer over na moeten denken en toch nog wel weer wat moeten wijzigen. Nou ja, dat is ook, sorry. Ik zeg altijd in feite, zo'n value stream workshop ook wel alleen elkaar inzicht. Hè. Ik kan me nog een enterprise architect noemen, die zei op een gegeven moment waren het een beetje aan het droog oefenen, dry runnen. Mm-hmm. Voor de grote recessie en een beetje al oriënteren van hoe zou het kunnen zijn. Sowieso een tip. Die op een gegeven moment tegen mij zei van, god, dit is eigenlijk wel heel handig, hè? Überhaupt al het inzichtelijk brengen hoe de processen lopen. Omdat het gewoon ontzettend onduidelijk is. Maar wat ik wil zeggen is dus, alleen al deze manier van na dit soort workshops, als je dat al 1 keer per half jaar doet,
gewoon eens herijken van hoe zit het eigenlijk, opnieuw inspecteren en dan kleine nuances erin toe te voegen. Hoe beter je aligned kan blijven als interne organisatie, maar ook richting de markt. En dat is eigenlijk een beetje dat inspect en adapt, wat je daar eigenlijk een beetje in probeert te doen. Dus dat is, en dat is lastig, maar dat is wel een beetje het credo wat we natuurlijk daarin zeggen. Zeker. Ja, en dan de laatste die er staat. Ja, dat gebeurt toch nog steeds wel regelmatig. Grote, belangrijke, meerjarige programma's, heel veel geld, tijd en energie ingestopt. Ja, weet je, als we dat gedaan hebben als organisatie, dat zullen dan wel onze waardestromen zijn. Maar ja, dat soort programma's hebben, als het goed is, ook een einddatum. Ja. En soms zijn het verbeterprogramma's. Ja, dan is dat wel onderdeel van het leveren van waarde aan je klanten. Maar dan is dat natuurlijk niet de waardestroom aan zich. Dus ja, pas daarmee op. Het is soms een hele makkelijke conclusie die getrokken wordt. Nou, dat zal hem dan wel zijn. Ja. Maar Ja, en dan is het altijd zeg maar de joker die je meeneemt, is dus, resumerend eigenlijk op dit stuk, is dus zo, het klinkt allemaal heel erg vernieuwend, dat is het in feite ook wel. Hè? En het is al heel lastig dat, ga nou alleen als de vraag zeg maar, hoe verdienen wij geld, met welke processtappen. Alleen die vraag is al relatief moeilijk om te beantwoorden, omdat het zo complex soms kan zijn. En hiermee wil ik eigenlijk zeggen dat je probeert zo'n value stream een keer uit, zo'n workshop. En dat is dan de intentie om daarin te veranderen. En het belangrijkste is zo, daarom is het ook wat we een aantal slides terug zeiden, is start dan met niet de meest risicovolle waardestroom, maar degene die wel significant relevant is. Dus die in ieder geval visueel is, dat mensen wel zien wat erin gebeurt. Dat er wel wat verandert, dat er wel iets verandert, maar niet alles op zijn kop zet. Nee. Want daarmee kan je aantonen wat een succes is. En dat is eigenlijk het belangrijkste. Ga daarin met, jongens, waar kunnen we succes mee halen? Met dat succes kunnen we ook op een gegeven moment bij business aan tafel makkelijk gaan zitten. Want kijk ons eens, dit trucje leidt ons tot dit resultaat. Vind je dat niet fantastisch? Ja, dan is het gesprek natuurlijk ook veel makkelijker dan te zeggen, ja, we hebben een keer SAFe workshop gehad, is ook interessant voor jullie. Ja, dat slaat eigenlijk niet aan. Feiten slaan er veel meer aan. Ja, meten is weten. Dat is meten is weten. Ja, wat is dan eigenlijk de volgende stap, ja, want Eddie? heel mooi. We hebben nu natuurlijk allerlei theoretische dingen laten zien. Maar het grappige is dat als je naar de implementation roadmap kijkt, dat je de ART's, deze release trains en de value streams op nog een plek tegenkomt. Ja, want nou, dan heb ik nog een stukje wat wij later nog met jullie gaan behandelen. Maar hier zie je hem nog een keer terug. Dit is natuurlijk niet een proces van 1 keer. Je gaat op een bepaald moment starten. We hebben al een paar keer gezegd, kies een waardestroom waarmee je gaat starten. Maar ga dan ook al wel vast nadenken, wat is de volgende stap? Welke waardestromen en welke bijbehorende ART's gaan we daarna in het leven roepen? En eigenlijk, en dan verklap ik iets wat we nog niet helemaal mogen verklappen natuurlijk, maar dat weten jullie al lang als je hier goed naar kijkt. Dit loopt natuurlijk weer door. Hè? Want dit is natuurlijk ook weer een hele mooie PDCA-cyclus. Plan, do, check, adjust. Ja. Plan, do, check, act. Ja. Worden wel eens door elkaar gebruikt. Nou ja, je ziet het continu terugkomen. Het is soms lastig te beseffen, als we inderdaad naar zo'n groot framework kijken à la SAFe, wat we vaak ook wel eens horen, van ja, hoe kan dat nou ooit nog pure agile teweeg brengen in een organisatie? Sowieso één is natuurlijk zo, hè, als jij een organisatie van 10.000 mensen hebt, dan zit er een limiet aan pure agility. Laten we dat gewoon met elkaar afspreken dat dat zo is. Dus alles wat daar zo dichtbij in de buurt komt, is goed. En door middel van het PDCA, het inspect en adapt, dat principe, of we nou SAFe doet of iets anders, maakt niet eens uit. Maar het principe van continu verbeteren en het inspect en adapt, stilstaan wat er goed gaat en wat er kan verbeteren en daarmee aanpassingsvermogen hebben om daarin een slag te maken. Dat is eigenlijk ook wat je hiermee aanwakkert als organisatie. En dan kan je eigenlijk in de modus blijven van optimaliteit, hè? Optimaal klantgericht bezig zijn. Precies. En hier gaat het natuurlijk ook niet alleen maar om het bedenken van nieuwe value streams en ART's, net als wat jij zegt met continu verbeteren. Ja. Ook blijven kijken, we hebben die keuzes toen gemaakt. Ja. Zijn dat nou de juiste keuzes geweest? Hoe hebben we dat kunnen meten? Ja. Nou, en er bestaat gelukkig een heel mooi middel dat je kunt gebruiken als je hiermee aan de slag wil. Natuurlijk kun je ook gewoon zelf gaan nadenken. Met alle theorie die je kunt vinden op internet kun je prima aan de slag gaan met value streams. SAFe biedt wel, als je daar gebruik van wil maken, een hele mooie workshop die wij regelmatig met onze klanten doornemen. Ja, en dat geeft op een hele gestructureerde manier in ieder geval informatie waarmee je aan de slag kan. Maar er zijn nog meer dingen die je kunt doen. Ja, terugkomend hierop. Hè, dus als je dus, wat ik ook bij webinar 1 zei, je hebt misschien agile coaches, scrum masters en misschien al SAFe Program consultants rondlopen, intern of misschien wel extern. Die hebben dus toegang tot deze resources. Ja. Daar kan je gebruik van maken. Die kunnen dus dit al jullie helpen om daar een stap in te zetten. Om daar mee aan de slag te gaan. Dat is allemaal beschikbaar.
Dus ja, wat kan je dan doen, hè? Ja, wat kan je dan verder nog doen? Ja, wat kan je dan Ja, eigenlijk zeiden we dat stiekem al een beetje met die workshop, maar er zijn natuurlijk ook zonder die workshop kun je dingen doen. Hè? Zeker. Ja, hier zie je een aantal voorbeelden. We hebben het gehad over de stakeholders. Ja. Wie heb je nou nodig om dat gesprek goed te kunnen voeren? Met wie moet je praten? Welke mensen moeten er allemaal bij zijn? Hè? Ongelooflijk belangrijk. Nou, je ziet hier een paar rollen die jullie waarschijnlijk allemaal kennen. Wie de afkorting SME niet kent, Subject Matter Expert. Hè? De echte goeroes die je hebt rondlopen in je organisatie. Vakidioten. Ja, dat soort mensen die nodig je eruit. Hè? Ja. Doe een paar proefworkshops. Ga kijken wat eruit komt. Weet je, zelfs als je denkt van, ja, maar volgens mij is het ongelooflijk lastig om bij ons in de organisatie die waardestromen te bepalen. Doe gewoon een keer zo'n workshop. Hè? Het kost je een halve dag. Ja. Op zijn langst een hele dag. Maar je hebt ongelooflijk veel informatie. Zelfs als je er niks mee gaat doen, kun je daar ongelooflijk ver mee komen. Ja, en natuurlijk nog mooier. Hè? Misschien wel de allerbeste. Ik zeg zelf altijd, en dat moet ik altijd voorzichtig zeggen, want ik vind training geven en coachen ongelooflijk leuk. Maar als ik zie wat een bedrijfsbezoek voor informatie oplevert, ja, dan denk ik wel eens, goh, daar ben ik bijna jaloers op. Dan gaat zo'n organisatie bij een andere organisatie in de keuken kijken. Ja, en ga daar gewoon eens kijken hoe zij met dat proces aan de slag zijn gegaan. Welke keuzes zij hebben gemaakt in hun waardestromen. En ook wat er daarna gebeurd is. Ik denk dat dat een hele mooie is. Dat is ook zo. Hè? Dat slaat eigenlijk ook een beetje op de eerste webinar. Dat kan altijd zinnig zijn om je tipping point te benaderen bij spreken. Maar ook om eens te kijken, value streams. Ja, maar wat is dat dan? Is het lastig? En werkt het überhaupt wel? Niks is beter, dat zei ik net ook al, om feitelijk dat bewijs te leveren. Dus ga gewoon een keer kijken bij een ander bedrijf. Hè? Bij de buren. Of iets wat erop lijkt qua organisatie, qua structuren en hiërarchie. Ja. Om een beetje een beeld te krijgen, wat voor een impact zou dat kunnen hebben. Dat doen we ook vaak, hè, als bij andere klanten, om een beetje kruisbestuiving te hebben over wat het kan zijn. Wij regelen nog wel eens een bus, toch? Om mensen van de ene naar de andere plek... bus, al dan niet met inclusief mondkapjes, dus dat kon helemaal goed. Nee, dus eigenlijk, resumerend vanuit mijn kant, vast dat Eddie daar ook wel iets over zegt. Er zijn dus met waardestromen is dus echt zoiets dat het is een concept dat niet nieuw is inderdaad, per se. We kennen het vanuit Lean al langer. En nu vanuit bedrijfsprocesoogpunt is het eigenlijk een steeds belangrijker punt aan het worden. Om dus continu die klantwaarde erin toe te voeren. En wij zijn er eigenlijk vrij vaak mee bezig. Al dan niet ter inspiratie voor een groep bedrijven. Of voor onze klanten zelf, om hen te helpen die stappen te gaan maken. En of het dan uiteindelijk helemaal safe wordt, is een tweede. Maar goed, wij hebben toch het een en ander kunnen zien. Zeker. Om daarmee aan de slag te gaan. Volgens mij, geldt het. Ja, zeker, helemaal eens. Ja, hoor. Ja, we hebben volgens mij nog een slide met de modules. Dat is ook wel belangrijk, waar kijken we op uit, hè? Wat is de volgende die we gaan doen? Ja. Nou, wat hebben we nu? Eddie? We hebben het gehad, we hebben het gehad over het hoe en waarom van SAFe en ook over die implementation roadmap. We hebben het nu gehad over die value streams. Ja, en de volgende stap is, als je nou daadwerkelijk hebt besloten, we gaan hiermee aan de slag. Ja, hoe ziet een SAFe implementatieplan er dan uit? Ja. Is dat dan anders dan een regulier implementatieplan? Welke dingen moet je opletten? Ja. Hoe kom je tot dat plan? Welke onderdelen zitten erin? Nou, dat gaan we de volgende keer behandelen. Ja. Dus ik hoop vanuit mijn zin in ieder geval dat het tot inspiratie gaf. Ik kan me voorstellen dat er wat vragen zijn gekomen onderweg. Ja. Die gaan we aan. Ik denk dat het wel voor ons nu de uitdaging is om de transitie naar live zo te maken. Ja, dat wordt spannend. Compleet andere personen denken. Het zou zelfs zo kunnen zijn dat we zo meteen ineens echt ons zitten om die vragen te beantwoorden. Ja. Dus niet schrikken daarvan. Hè? Geen baard meer of een hele lange baard. Dat zou ook nog kunnen. Ja. Nou goed, we gaan het zien. Jongens. Jullie gaan het zien vooral. Ja, precies. Ja.